Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In deel 2 van 3 opeenvolgende programma's kunt u weer kijken naar Mooi Rooi, langs monumenten van Venray. Een film van Frans de Roos, uitgebracht door de Stichting Stadspark Venray. Vanaf 1993 tot 2003 filmde Frans niet alleen alle monumenten van Venray, ook vele historische plekken, culturele en maatschappelijke activiteiten en verenigingen passeren de revue. Hier, deze foto is een foto van het Sint-Servatiusterrein van de jaren 50 ongeveer. Als we goed kijken, dan zien we dat hier de hoogbouw, die is eigenlijk al helemaal vernieuwd. Op dit terreincomplex bevinden zich momenteel nu nog 6 rijksmonumenten. Die 6 rijksmonumenten die bestaan uit hier de kapel met de 2 achterliggende gebouwen, de A-gebouwen. En die waren vroeger met een glastunnel, die hier op deze foto hier nog zichtbaar is en hier nog zichtbaar is, gekoppeld met elkaar. Zodat men van ieder gebouw naar gebouw kan lopen zonder dat men buiten hoeft te komen in de winterdagen als het regende. Al deze gebouwen op dit totale terrein waren ook onderaards verbonden met een gangenstelsel. Het erge daarvan was van dat gangenstelsel dat in de winterdag, als we hier op het terrein liepen, konden we zien dat van hier, van dit gebouw af, liep een onderaardse tunnel hier over dit grasveld, wat zich hier bevindt, hier naar het ketelhuis toe. En in de winterdag, daar was het grasveld eigenlijk nooit bevroren. Als er sneeuw op lag of zo, er was altijd mooi groen gras te zien. Dan kon je dus precies zien hoe die tunnels dan verliepen. Verder hebben we hier nog als rijksmonument staan paviljoen G met de 2 peperbussen. De een zegt peper en zout, stel en de ander zegt 2 peperbussen tegen. Maar dat komt door de vorm van de koepeltjes. Dan hebben we nog hier paviljoen I. Paviljoen I
is opgenomen als een rijksmonument met het achterliggende volière die jammer genoeg door bomen niet zichtbaar is. Het andere gebouw is paviljoen J, dat is dit gebouw. En als je goed kijkt, maar ik denk niet dat het zichtbaar is, dan zie je hier nog een klein gebouwtje liggen en dat is ook die volière die achter paviljoen J ligt. Dat zijn dus de rijksmonumenten die op dit terrein opgenomen zijn op het Rijksmonumentencomplex. Dit beeld bevond zich in vroeger jaren in het hoofdgebouw van hier het Sint-Servatiustrein en het is nog het enigste overgebleven onderdeel van het oude hoofdgebouw. Hier staan we bij het beeld van de heilige Nymphna. Ze was de patrones van het krankzinnige en de patroonheilige van paviljoen L, oftewel onrust. In de oorlogsjaren in deze ruimtes hier in een bepaalde tijd 4000 mensen gehuisvest waren om hier te schuilen eigenlijk voor bombardementen. Dan kun je je wel voorstellen wat voor drukte dat het hieronder in die kelders moet zijn geweest. Misschien met hier nog eens het opgezet. Ah, leuk. Ja, dat hebben we nog. Als deze kruidwis dadelijk gezegend is in de grote kerk, die we hier ten hemel opnemen, 15 augustus, dan is hij zogenaamd beschermend tegen onweer, beschermend tegen veeziektes, beschermend tegen de nieuwe oogst voor volgend jaar.
En dat heeft uw broer gemaakt? Ja. Uit de Oosterse kerk. Oosterse kerk. Van de dode kant, van de andere kant. Dat is afgebroken. Oh. Dat is wel oud zeker? Dat is, Ja. Hoe lang is het? Ja, dat is al behoorlijk oud. Ja, dat kan wel 80 jaar oud zijn, denk ik. Als je er eentje is uitgeknipt van de directeur van de Venloze Veiling. Jammer genoeg. Dat is net uit het bos. Nee, dat is de molen van Kems. Oh. En die staat dan ook bij hand, dat is weg in de beker dichtgemaakt, maar dat gebouw staat. Oh, dat is ook in Oostrom geloof ik, hè? Dus dit is het oorspronkelijke deel. Dit is het oorspronkelijke nog, ja. Gloria
museum De Peelstreek in IJsselstein geeft een weergave van het vroegere leven in de Peel, waar veel armoede was, waar ontginning ontstaan is en waar de landbouw uiteindelijk heel sterk aanwezig is, maar ook het leven in huis, de verschillende beroepen worden uitgebeeld. Nou, je moet maar gaan, we komen nog verder.
fantastisch dat dit soort initiatieven hier geboren worden. Fantastisch en laten we er nu allemaal van genieten. Dank u wel. Je zou kunnen zeggen dat deze kerk die bijna gesloopt werd, dat die was onttrokken aan de diensten van de kerk. Maar je zou kunnen zeggen, we hebben hem gered weer met onze diensten, voor de thuiszorg dan uiteraard, voor alle mensen in Venray en in de omgeving, zelfs tot en met alle mensen voor Noord-Limburg. Nou, daarmee zijn wij heel tevreden. We hebben een prachtig gebouw gekregen. En ik hoop dat wij nog jaren onze diensten voor al die mensen vanuit dit gebouw kunnen blijven verstrekken aan mensen die dat nodig hebben. Een waar monument van solidariteit. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.